leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van Caravan Kamperen. Het is een prachtige dag. We zijn vanmorgen wakker geworden op camping De Kuiland in Koudem. En het is windstil. En voor de mensen die Friesland kennen is dat best uniek. Hans is naar de bakker. Heerlijke harde bolletjes halen. De lekkerste van heel Nederland. Dus ik hoop dat ze er nog wat hebben. Ik zal hem vast een bak koffie zetten. Hij heeft altijd filterkoffie. Ik vind er niet zoveel aan. Ik had gisteren toevallig gekeken naar een bonenapparaat. Of die ook kleiner bestonden. Maar ik kan ze nog niet echt vinden. En als ik een kleinere heb, dan kost die heel veel geld. Dus dat gaan we maar even niet doen. Ik wil zeggen, wat hoor ik toch? Maar Daan is wakker. Heb je lekker geslapen, jongen? Ja? Nou, het is heerlijk weer. Ja. Nou, die moet nog even wakker worden, zo te zien. Dus. Papa is naar bakker. Ja, ik zit me nou te bedenken. Ik moet even koffie. Ja, ik moet even koffiefilter pakken. Ik zit even te bedenken. Ik heb helemaal niet doorgegeven wat ik wil hebben. Ik ook niet. Ja, nou wisselt dat bij mij ook niet, want ik wil het liefst eerst met sesam. Wisselt dat bij mij? Nee, hè? Ja, maar jij hebt nog wel eens croissantjes. Ja. God, waar zijn die koffiefilters zo weer? Zou die daarbij hebben gelegd? Oh. Nou, dan knip ik ze wel zo groot op, maat. Dat kan vast. Volgens mij liggen die hier toch ook niet. Nou, kijken. Wat er wil. Ik ga ervan uit dat dat wel wil. Ja. Of zou het erover gaan? Misschien iets langer. Even een heel pak. Gewoon als je ze, die kleintjes koopt, die zijn ook nog eens veel duurder. Je kan ze gewoon vervouwen, joh. Ja, prachtig. Ik denk zoiets. Ja, die doet het. Hij is onderweg daar naartoe. Ah, is je mooi laat, denk ik. Hoezo? Waarom is hij te laat? Zeg maar dat er hoeveel volk staat. Nee, iedereen slaapt nog. Op de camping staat daar. Nee, ze staan hier ook bij de camping. Dus. Ja, je weet niet wat hij jou meeneemt natuurlijk. Ik neem uit 2 croissantjes. Ik gok het wel eigenlijk. Oh ja, die is er ook al uit. Oh shit, dat was mijn telefoon. Dat heb je ook al. Ja, mooi hè? Jo. Hoe vaak staan we voor elkaar? Dus, nou, het was lekker rustig bij de bakker. Oh, ik dacht dat het heel druk was. Ik zeggen, dat dacht ik ook wel. Het duurde best lang. Niet lang. Ja, ja. Oh, er waren wat mensen voor me die waren heel erg aan het twijfelen. Dat taartje, dit nog naar dat taartje. Van die neurwaas. Dus, nou ja, dat. Schiet toch op, ik heb honger. Dus ik ben maar op een bankje gaan zitten en rustig wachten. Dus En genieten van de geur. genieten van de geur en van het uitzicht. Lukt het? Zeker. Oké. Nou is de verrassing wat je gedaan hebt. Ja. Want Daan zegt, een broodje ei is ook wel lekker.
Ik heb voor jou een volkoren vlok. Oké. Dan heb ik voor jou nog een volkoren vlok. Oké. Zeg, doe maar 2 halfjes, want dat past beter in de diepvries van de trui. Rapapa, rapapa. Wat? Ik heb 2 croissantjes Ja, en oké. harde broodjes. Dus, ik denk, laat maar wat meer harde broodjes meenemen, dan kan jij ook een hard broodje eten. Oh, Douwe loopt ook al, zie ik. Die is er al door. Die is er al door. Ik weet alleen niet waar die kleine koffiefilters waren. Die gaat er onderin. Waar? Ja. Oh no, ik heb een grote verknipt. Oh, nou, dat kan ook. Ik dacht al van, vraag eens voor die kleine, weet ik hoeveel geld. Terwijl een grote gewoon een stukje af kan knippen. Ja. Ik doe nog even mijn trui eruit. Als je fiets is het wel warm. Nou, ze ziet lekker. Je ziet toch elektrisch? Ja, en dat wil niet hè, met bril op. Nee. Elke keer probeer ik het weer. Ja, en elke keer... Kijk, het zit er gewoon vast in. Hoe kan dat nou dan? Omdat het zo niet wil. Ze zijn zo ver dat ze van achteren kwamen. Oh, wat wil jij? Oh, doe maar eens een sesam. Iedereen wil je altijd sesam. En jij? Ja. Ik heb ook een bol. Ja, wat je wil. Ja, ik heb nog eieren. Oh, ja, ik zie wel hoeveel ik zit. Wat jij wil, Nou, jongen. anders lust papa ook wel een croissantje misschien. Ja, maar ik zeg nog, ik zie wel hoeveel ik zit. Nou. Ja, dat wel. Oh, ja, ik weet niet wie die koffie heeft gezet, maar de pieren gaan de aanzenden staan niet doet. Ja, zeggen wij dan. Dus Nou, we hebben geruild. Dan zeg ik, Hans drinkt altijd een beetje thee. Theewater. Ja, Zo en? slap als wat. ja, wat is een man? Oh, wat lult nou die. We hadden toch ook nog ergens jam, of niet? Ja. Ik zet ook eens even in dat bakje zetten. Goed hè. Vakantiejam. En ik alleen op de camping, weet je wel. Thuis ben je nooit. Nee. Maar Niels eet nog wel een jam. Voor mij stond er wel Brahmensjam van mijn collega. Ja. Die kan ik vrijdag wel meenemen. Ja. Er staat heel veel braam, heeft ze jam wel gemaakt. Dan Zo, zo mij benieuwd, heel veel suiker erin zegt ze. moet ik even op een lijstje zetten zo. De powerbank moest ik er ook nog even opzetten. Ja, we moeten inmiddels natuurlijk ophalen eind van de week. Dus ik had een aantal dingetjes dat ik vergeten was. Dus even een lijstje gemaakt. En dan nemen we dat vrijdag mee. Zo krijgen we hier steeds meer rommel. Nou, gaat er nu die eend weer heen. Of je neemt vrijdag de helft weer mee terug. Kan ook. Mijn sup moet ik ook nog opblazen. Ik ga nog even suppen. Hans ook. Dat ding gaat eronder als ik erop ga zitten. Gewoon nee. Vorig jaar zaten we er samen op. Ja, dan moet Nou, maar toen was je wel een stuk onder water. Ja, dan moet hij wel iets warmer worden. Toen steeg het waterniveau ook hier. Ga nog heen. Kwam nog net niet over de rand. Dan moet je nog even een brutaal lepspansel naar binnen, Kump. Ik weet hoe een lepse wansel. Als je een schijnbeweging maakt, heb je nu geen aandacht. Ik gun hem gewoon. Dat strakke doek. Dan kunnen we Japan in pop nemen en ik laat me erom. Nou, hij moet ik er afzien te krijgen. Dat is toch niet normaal? Je zult hem doorschieten. Wie wat bewaard heeft wat. Ja. Hans had vanmorgen wat extra bolletjes meegenomen. Ik denk dat hij grote honger had. Dus we hebben er nog 2. Ja. En die gaan we zo even oppeuzelen. Ik heb even een andere thermometer in de veevorm gehoord. Hij zegt dat hij min 20 kan, maar dat gaat hij niet halen. Min 13. Is wel diepvries, maar niet helemaal diepvries. Dus ik denk dat wij straks even wat om gaan wisselen. Ja? Dat wij de Tristar op diepvries zetten en dan die gewoon op koelen. Maar ik denk dat die Tristar namelijk wel heel goed doet. En als het warmer wordt, dan vriest hij nog minder natuurlijk. Nee, nou, maar dan gaan we die hybrid cool doen.
Goed, deze sensor is eigenlijk niet voor in de diepvries. Maar goed, we hadden een lekker broodje. Ja. Dan gaan we op Straks, pauze en dan gaan we straks even lekker fietsen. We gaan even fietsen inderdaad. Even naar Stavoren doen? Ja, Ja? lekker kijken. Koffietje doen. Oh, dat is wel gezellig, ja. Ja. Zeg, weet je, het is altijd een beetje raar. Je bent natuurlijk gewend om normaal te werken. Ik moet even mijn draai vinden. Dat is altijd een dingetje de eerste dagen. Even de rust Ik moet nog wel even wat voor mijn werk doen, maar het is een beetje de draai vinden. Ja, Maar dat komt ook wel weer goed. dat komt goed. We gaan eens even een broodje eten. Nou, eet smakelijk. Gaat lukken. Gaan we weer Ja, op fietsje. ja, heerlijk. Ja, even op de fiets naar Stavoren. Ja, En zoiets. we gaan even eten halen voor vanavond. Ik heb eigenlijk nog geen idee wat we gaan eten. Hallo. Hoi. Die schoentjes zitten zo fijn. Ja, Kijk, ik heb nieuwe schoenen. Nike. Het zei, ik weet helemaal niet of je ze ziet, maar dat doet er ook niet toe. Het is niet echt dat je zegt van wauw, wat zijn ze fantastisch, maar ze zitten me toch fijn. Dus Oh, daar gaat het om. daar gaat het om. Dat dacht ik ook. Yes, thank you. Nou, moet ik weer met het poortje door, het bekende poortje. En we fietsen langs de dijk, met wind tegen, richting Stavoren. Wordt het kibbeling of wordt het koffie? Allebei? Nou, kibbeling en koffie is niet zo'n hele goede combi. Oh, we fietsen de dijk op. Even terugschakelen. Kijk dan. Heerlijk. Schaapendrieten. Nou, daar lag wat. Allemaal schapenpoep. Nou goed, het stikt niet. Het flatst niet onder banden, nee, dus dat scheelt. Het meeste is ingedroogd. Geen rooster. Ja. Ja. Stavoren is al in zicht. Ja. Ga jij maar eerst. Oh, daar heb ik ook rubbers aan de maakt. Is je daar ook rubbers aan de maakt? Toen gooi je naar dat hek. We zijn mijn neus worden. Daar zul je maar naast wonen. Dat geklappen van dat hek de hele dag. Ik denk dat je daar op laatst niet meer hoort. Als we bij de trein niet meer horen. Nee, dat is ook zo, ja. Ja, normaal zitten hier altijd heel veel mensen in het gras en zo. Ja, het is nog niet echt vakantie. Een gedeelte moet nog vakantie krijgen, dat kan je merken. Ja, dat is waar. Dat zal ook de reden zijn, denk ik. Het is in ieder geval wel gezellig druk, maar niet heel druk nog. Nee, want het weer is eigenlijk best prima, hè? Het weer is heel prima. Niet te heet, niet te koud. Precies goed eigenlijk. Een koffie. Nou, Heerlijk. aanbeland bij de Kruidmolen. Koffie van Bus Koffie, wat staat erop? Ja, dus koffie. Is goede koffie. Dat heb ik vorig jaar ondervonden. Ja, Het is lekkere koffie. kijk eens wat ik heb. Met een kwarktaartje. Ik heb niks. Het mag in de krant. Hè? Maar ja, Ja, je hebt de helft van mijn taart. oh, ook dat nog. Ja, of straks de kibbeling. Dat kan ook nog. We gaan. We gaan weer. Nou, we hebben de taart op, koffie op. Zullen we even terug? Ja, hè? Laten we maar doen. Nou, ik stijg op mijn fiets. Moet ik hem wel even aanzetten, dan strap ik me ziek. Dat is wel best vroeg. We hebben nog 25% in de accu. Daar kwam iemand bijna bij Hans onder de fiets en die schrok. En weet je waar we vanmorgen naar hebben gekeken?
Wat zeg je? We hebben vanmorgen naar een bootje gekeken. Ja. Koop een boot en werk je dood. Doet hij het niet? Dat dus. Ja, soms missen we het wel een beetje, want we hebben natuurlijk allebei vaarbewijs. We hebben vroeger Otje gehad, een boot. Hebben we verkocht toen we de kinderen kregen. We hebben 2 van die rotbootjes, dus En, we kunnen gewoon varen hoor. Ja, maar ik vind het toch niet lekker. Dan zit je daar onderin of op zo'n bank. Het is gewoon niet relaxed. Ja, je moet er gewoon lekker onderin gaan zitten. Je hebt een verschrikkelijk zeer reet als je over bent. Ah, dat valt mee. Dus dat. Dus, maar dat moet dan niet van de Zodiac met een stuurtje worden. Ja, waar Zoiets. heb ik nou mijn telefoon gelaten? Ja, dat weet ik niet. Echt Stop waar. maar eerst weer. Niet vast staan zitten. Oh nee, dat kan er niet in. We maken een tussenstop. Hans wil een tussenstop. Ik had ook al 300 meter gefietst. Ja. Oh, zegt hij, er staat niemand voor. Dus, Nou, ik als draai je even kan- mijn camera om. Daar dus. Nou, we doen een kibbelingetje delen. Ja. We gaan er eentje delen, inderdaad. Ja, we nemen 2 grote. Nou, ik ga kibbeling bestellen. Ja, doe maar. Weet ik niet. Een grote kibbeling, ik heb geen idee. €9,50. Ja, maar ja. Maar dan bakken ze gewoon ook niet op. Ja, dat kan. Maar er is allemaal af van die kant klare maatregelen. Ben ik bang voor. Maar smaak wel. Nou, weer bijna op de camping. Even via de Poist. De supermarkt. Deel van de jeugd lag met het bootje in Gouden met een bak nachos voor zich. Nou, het is een uur of 7, denk ik. Is het al geweest zelfs. ja, nou lekker laat. Heerlijk. En Ik heb wat anders dan om 5 uur eten. we hebben de kop aangestoken. Heerlijk. Er ligt al een frikandelletje op. En een burgertje. Voor de burgertje. baas zelf. Die een beetje aanbaat. Ja, die frikandel moet je maar even iets langs heen snijden. Oh, ja. Nou, geef maar, die is wel wat warm. Nou, hij moet wel warm zijn natuurlijk. Ja, dat is die denk ik wel. Nou, Ja, de buitenkant wel, maar van binnen ook. En wat wil mevrouw erop hebben dan? ja, Een stokje. Welke? Ja, je mag ook, zit erin. je mag ook wel eerst een hamburger doen. Maar ik wil graag met een uitje. Dat vind ik wel lekker. ja, welke? Hamburger. Die. Ja. Daan is van de Hard Rock. Lik op Simon. Oh nee. Nou, John Fok, die vind ik niks aan. Oh, Oh, nou, daar weet je van. is het warm? Nee. Eindelijk heb ik hem zover dat hij een spelletje wil doen. Ja, maar ik ga geen Uno hoor. Hij dobbelt helemaal niet. Heb ik mijn Rummy Cup eruit gegooid. Ja, en? Rummikut. Ik heb ook nog een pak aan. Zo gewoon Netflixje gaan kijken. Kan ook. Doe dat ook. Ik wil zo graag een keer een spelletje met je doen. Ik weet wel een spelletje. Ja, maar dat zijn andere Ja, spelletjes. dat klopt. Dus Helene is daar nooit zo voor in. Dus mochten jullie interesse hebben in andere spelletjes. Oh, ben jij slecht. Dus we spelen een spelletje geen jager, geen neger. Dat mag je niet meer zeggen. Hoezo? Dat is gewoon helemaal winkels. Dat is niet zo netjes. Hoezo niet? Nergens wat mee te maken. Dus je wil geen dobbel en je wil ook geen Uno. Kijk eens. Mooi lampje. Ja, Ik vind hem aardig mooi. ik ook. Zo kan iedereen zien dat we hier zitten. Doe even dat uit. Nee, dat ook niet. Dennis ga je ook een hele grote maken, zo'n lichtbak. Nee, hè, Dennis. Ja, dat kan Dennis wel. Dat kan Dennis niet. Hele grote. Nee. Een lichtbak voor op de kermis. Oei. Jo, je maakt het helemaal spannend. We kwamen Frans nog tegen. Frans en Karin volgens mij, hè? Ja, ja, Ja. hartstikke leuk. We waren ook op ons CFCK weekendje afgelopen jaar. Ik zei, hey, bekend gezicht. Ja, Ja, we leuk. hadden een nieuwe caravan Nieuwe gekocht. caravan. Die gaan we morgen even bekijken dus. Er schiet nog wat te binnen. Oh, wat? We hebben al 100 miljoen keer gezegd dat we nog iets moeten proeven. Oh ja, Dat gaan we even doen. dat gaan we even doen. Ja.
Telkens dan komt het er niet van. Nee, Nou, zal ik dit allemaal weer meenemen? Neem jij de spelletjes maar weer mee. Deze vind ik ook erg leuk. Ja, dat doe je maar met de jongens. Mij niet gezien. Nou, maar wat... vrijdag aan naar huis gaan. Ja, dat scheelt. Kijk, we zitten onder de TR-lampen van de Dometic. Ach, als je ze zo tegen de tentdoek aan laat schijnen, dan wil dat ook nog wel zoveel. Ik zal morgen eens even kijken of ik nog wat andere gezellige lampjes heb die ik op kan hangen dus. Maar wij hebben onlangs nog een drankje gekregen van Bert en Michael. Ja, waarvoor dank nog. En die gaan we nu proeven. Dat hadden we helemaal nog niet gedaan. Nee, hij staat gewoon, we hebben hem zo in de Jullie vriezer denken wel dat gezet. wij altijd aan de drank zitten, maar wij drinken eigenlijk bijna nooit. Het is alleen op de camping dat we eens een keer zoiets doen. Oh ja, dat was het ja. Heerlijke koffielikeur Ja. gemaakt van de beste koffiebonen, karamel en vanille. Nou, ik ben benieuwd. Specialiteit van Gal en Gal in Schaik. En van de week waren Bart en Sophie hier al. Daar hebben we ook een fles drank van Ja, dat hebben gekregen. jullie al gezien. Ja, dat was ook een lokalo. Nou, ben benieuwd. Oh, dat ruikt goed. Hij ruikt naar koffie. Ja, het is niet voor niks een koffielikeur. Nou, bij de Michael, daar gaat hij. Ik kan ze wel even een fotootje sturen via de Messenger. Oh ja. Zal ik even een fotootje maken? Dat doe maar eens even. Ik ga stiekem al even proeven. Ik kan het ook gewoon zo even doen. Oh, Haagse hopjes. Echt? Oh, lekker. Je mag lachen. Ja. Nou, ik ben even aan het... Even voor de foto, hè. Met Michael krijgen jullie nu. Even kijken. Maar ik denk dat hij even in de diepvries moet. Hij moet wat kouder. Ja? Ja, dan is hij lekkerder. Oh, en Ik denk dat we geen stroom hebben. en nou hebben we geen stroom meer. De kervers schakelen over op de noodverlichting. Nou, ik ga even naar buiten. Nou, we hebben weer stroom. Scheelt dat je er zelf bij kan. Nou, maar gelukkig had je zelf de kachel aangedaan. Ja, maar dan vraag ik me of het wel 16 ampère is. Maar zal je vertellen, als ik dat had gedaan, had je wat beleefd hier. Ja, waarom? Nee. Nou, maar ik vind hem lekker hoor. Ja, hij is zeker lekker. Het is omdat ik al heel erg van koffie hou. Dit is echt lekker. Ja, het smaakt echt een beetje naar Haagse hopjes. Heerlijk. Echt lekker. Heb je een fotootje gestuurd? Nee, dat moet ik nog doen. Oh. Maar toen ging de stroom erachterheen. Hoe doe ik dat ook alweer? Echt wel goed. Oh ja, zo. Nou, dit is dus reuze handig. Ik denk, volgens mij laat de buurman een scheet, hoorde je het? Is een vrijland. Hoe is het? Nou, dat is wel een handig ding. Ja, vooral voor in de tent staan. Hallo. Nou, fijn gedoucht. Ja, die familie doen is wel fijn. Ja. Weet je waar ik vanavond onder stond? Invalide. Nee. Oh. Ik zat in die badkamer, achterin, achter de Heb je in bad receptie. gelegen? Nee, ik ga er niet in bad liggen. Gadver. En dus ik sta daar. Ja, er zit ook een pasje erin. Die douchekop waar je dus staat. Ja. Niet in het bad, maar die andere spoelde. Ik dacht, dat is niet goed. Kan toch? Dus. Nou. En vervolgens ben ik in bad gaan staan. Ja. Ja. Ja, als ik daarin ga ik ook in bad staan. Ja, oh, ik flikker wel een beetje. Dat komt door het ledlicht. Ik ga er ook niet in zitten. Gadverdamme. Nee joh, dat is hartstikke vies. Ja. Dat doe ik ook nooit. Ik heb een nieuwe e-reader gekocht. En, Wat? Een e-reader. Die had ik thuis Ken ik gewoon niet. gekocht vorige week. Maar er zit een lampje in het donker.
Een e-reader? Een e-reader, ja. Een boek. Ik had vroeger ook een... Oh, die lag hier, of niet? Ja, ik had vroeger een Samsung, maar dat ding doet het niet meer. Ja, dat is zo'n boekje waar je in kan lezen. Ja, die is antiek. Ja. Dus Of ik zo had zo'n... antiek. We hadden nog, weet ik hoeveel bol.com bonnen voor iedereen. Die heb ik allemaal bij elkaar verzameld. En daar heeft je moeder een e-reader voor gekocht. Zo'n ding duur. Ja, hartstikke duur. Dus, nou maar de dag is weer ten einde. Heb je al een waszak? Ja, onder mijn bed. De dag is weer ten einde en nou, het weer viel achteraf nog wel mee. Dat we wel lekker in de zon kunnen zitten. Hans heeft koppijn, die doet paracetamol. En nou, we willen jullie bedanken voor het kijken. Abonneer op ons kanaal. Geslapen. Welke? Hans heeft de knol op. Welke? Links. Helemaal de linker. Nou, we willen jullie bedanken voor het kijken. Geef een duimpje op deze video als je dat nog niet gedaan hebt. Geef wat highpunten als je deze kunt mussen. Nog meer? Nee. Nou, dan gaan we lekker op bed. Commenten ook trouwens. Wat zeg je, hè? Ook commenten. Commenten. Weet je wat het is? Een reactie blazen. Oh. Vinden we leuk. Dus. Nou, tot de volgende. Doei doei. Doei.